Frida. Geertje. En Hester. Lina. Dit is de eerste keer dat Walou erbij stiert. Oh jongens, ze zijn een beetje bang. Oh, braaf. Hey Frida. Dat is volgens mij Marije. Nee, Lianne. En Frida.
Geertje is boos op Waloubet. Frida en Gea. Geertje die heeft het nog net zo op Waloubet. Die jaait hem de hele tijd vet. Hester. En Frida. En Gea. En... Wat hebben we zien? Mirte? Ik denk het, Mirte. Ja toch? Ja. En ze zijn weer rustig. De kind is gestolen. Ja. Hey, vriendin. Lianne. Lianne komt altijd even bij me kijken. Ja. Wat een miggen binnen, hè? Nee, bah. Oh, grappig. Mathilde. Nou, de rust is wedergekeerd. Ja. Is het nou klaar? Geertje? En Jildo.